temperatuur die wie het noffelijk, maar verder is weer toch wel een dag van net echt simmer. En Joen hebben we nog altijd een kans op een aantal buien, misschien wel maar een slag tonger. En vannacht neemt de buienactiviteit af, hebben we eerst nog wel een bui, maar komen er ook flink opklaringsvaar. Temperaturen 12 of 13 graden. En de wind die draait naar het zuidwesten, die wordt krachtig weer van 6, geldt met name voor die zomer, maar ook voor het kust- en waardgebied. En misschien letter in het waardgebied, alles even bij vlagende zon. En dat wil zeggen een waarschuwing voor de watersporter. Uiteindelijk is mijn advies voor de watersporters, voor Joen of voor vannacht van het wetterau en de havens op ziekje. Want morgen wordt een dag maar misschien wel eens even zinnen, maar ik buien me kans op tongen, me kans op hagel en me kans op windstitten. En die buien zullen waarschijnlijk het wat net bereiken, maar er komt wel een sterke wintersteen. En de temperaturen morgen zandje rond 19 graden. De wind zuidwest krachtig rond hut, krijgt 6 zon. En bij vlagen kan zelfs de 8 waar komen. Dus mensen, er goed om denken. En dat geldt natuurlijk ook voor het verkeer, want die buien jou ik nog matig of min zicht. Het weekend sneeuwen en dan maar ruim. Lichte ruim is even een droge periode met een temperatuur om bij de 15 graden heen. Koel en koud. En een stevige wind nog altijd een krachtig rond hut uit het zuidwesten maar. Sneeuwen en manje, de zinnen er wel eens even bij. Temperaturen om bij de zandje of de 18 graden heen. Maar nog altijd een buien. Het stabiele simmerwaar komt eerst nog net. We met de morgen, maar weer even in het waarsje.